Nou, hier is het. Hier wil familie 400 miljoen kuub gas winnen. En dat willen wij net. Als je er niks uithaalt, gebeurt er ook niks. Dan is het alleen maar hoe het om miljoenen jaren gaat, hoe de boom reageert. En daar kan je gewoon huizen bouwen. Als je er in één keer 400 miljoen kuub gas uithaalt, dan verwacht ik toch echt wel dat er iets gebeuren gaat. Als je het familie, het valt daar wel wat mooi. En dat zeiden ze van Grains ook. Nou, we weten al hoe gigantisch fout dat het eigenlijk is. Nou ja, dat moet we proberen te voorkomen. Al heel lang waard en wordt er waskogen voor de gevolgen van gaswinning. Maar nee is er echt serieus niet harken. Nou in Greensland de groen vaker als een stevig zit te scotchen is zelfs niet een wol bij de les, een kleerwekker. Wat gebeurt er die in de groen? We weten het net. Ook in Friesland wordt er gas woon. Net op zo'n grote schaal als in Greens, maar vol mooi het gevolg dat op die plakken werd woon wordt, de boem aardig verzakkerd. En in ieder geval ik net zo'n beetje. Dat geldt ook voor zoutwinning. Door het leegheljen van zoutputten zakken de groen in het oude barredeel meer en hudder als de prognose sjelieten. Met alle gevolgen voor het boerenloon, de wetterhuishouding en de huizen. Maar dat laatste is omstreden. De weerstand is na jaren voortsiepelen en de zoutwinning gaat fleurig terug. En nu zien Greens de gaskraan dichtdraaien, gaat hij in Friesland iepen. De NAM had bij Moddergot een vierde put aanboord. En de familie wil in Friesland meerdere lietse gasvelden in productie nemen. De vraag die het meest dwaande houdt is: als het in Greens net meer kan, waarom je dan vol? En ken ik die verhalen over dat het al je wel wat taf valt en dat ze het in een hoorn hebben en dat ze de skeervergoedjes zelf nog wel jouwen? Wat mat je ermee als de vertegenwoordiger van een oliemaatschappij op een goede dag bij je op een stoepen stiert? Tjerk Bouwhuis is nog net een jaar voorzitter van Dwarfsbelang als hij confronteerd wordt met Vermiljen, die het gasveld bij het dorp leegheljen wil. Als je geen problemen hebt, dan moet je net in het dwarsbelang zitten. Ja? En daar je zoiets bij. En soms heb je wat lietse problemen. En in één keer een gaswinprobleem te krijgen, ja, dat is natuurlijk wel in één keer extreem groot. Ja, we doen er volgens het beste voor. Nou, we zijn proeven dat het klaar is. Ja, ik bouw. Ik dacht van dat is een ver van mijn bedshow. En toen in, wanneer weet? Januari, april? Ja, volgens mij april kregen we de eerste berichten binnen dat ze boren, of dat ze boren, dus ze hindelboord, maar dat ze het gas winnen worden. Ik wil echt een kamervraag stellen, net toch? Lutz Jacobi en... Ja, Lutz Jacobi en Jacques Monash. Ik ben er net, nee, principieel net patiënt. Ik denk, we kennen net zonder het gas. Maar ja, ik kan misschien makkelijk praten, ik zit in een hierhuisje. Ja, dat zou ik het wel hebben dat ik wil. Maar ik persoonlijk zeg eigenlijk er maar uit. Ja, de waardebelang die is kritisch, dat moet ik weten vanzelf, maar als het 12 centimeter zakje, dan zag het 12 centimeter. Nee, doe niks. Zijn huid kunnen tussen niet schelen. Je zou denken er meer mensen op het dwarpoer. Maar wat maak je dan? Werk je het dwarsbelang voor? Het doel is om het sjen te houden. Dat is het allerbelangrijkste. Maar mocht het teruggaan, dan moet er alle risico's voor de toekomst moeten gewoon indekt wijzen. Nou, en op wat voor manier dat ze dat invullen. Eigenlijk maakt het niet zoveel uit, maar je moet gewoon die risico's die moeten heel erg indampt worden. Die moeten gewoon helemaal niet bewijzen. Dus kom meer wat wij halen, dan moet je er ook wat brengen. Hier staan we er rechts in de morgen aan. De gemeente is vol, of de gemeente is tjen, de provincie is tjen. En met Den Haag ik neem het tjen wijzen. En dat wordt een lastig verhaal. Inzicht, ja. We zitten hier op een relatief lietsveld.
Dus waarom zoveel ellende voor een risico, want het is gewoon een groot risico wat we hier rennen. En dat moeten we hier gewoon uit willen. Dat heeft helemaal geen zin. De haardvestiging van Vermilion Oil and Gas Nederland, Canadees bedrijf, staat in Haas. Fokke Jonsma is de woordvoerder. De vergunninggebieden van Friesland die liggen ongeveer van Zuidoost-Friesland, Zuidwest-Friesland, Noordwest-Friesland. En we zijn constant bezig met een afdeling om te zien of er nog meer gas te zit dan we op dit moment produceren. Dat zie ik in, dat gaat constant terug. We moeten dus absoluut wel realiseren dat wij miljarden verzinnen hebben om de gasindustrie in Nederland. Dat is net zichtbaar van de omgeving waar het doen wordt. Dus meestal veel alleen maar de nadelen en nooit de voordelen. Jong zal hij voor de tweede keer een zeer met sceptische top- en twelsters te spreken. Een pittige klus. Goed praten maar wat mensen helemaal net zitten zeggen. Ja, goed praten vind ik het wordt net. Allereerst denk ik dat we het gesprek aangaan moeten. Ik wil snappen, werd zwaar gaan lezen. En dat gaat iets verder dan van, ja, we vertrouwen hem net en bodemdaling en dat is al heel onduidelijk. Ik wil weten, wat is er dan precies onduidelijk? En wat moet er dan volgens hem wel regelen worden? En is dit antwoord duidelijk of moet ik het antwoord ooit formuleren? Want vaak is het de communiceren, en dat is en daar heeft de media ik wel een ding in, de communiceren in termen. En die termen willen we meestal oppakken en willen groter maken. Nou, we willen wel heel graag weten van wat precies is hem zwaar goed bij hem deelgang. Is dat is voorspellingen net kloppen? Of is dat schade net goed geregeld wordt? Of is dat... Nou, vertel het maar. Vertel het is allebei, dat denk ik. Vertel het dus, dan kunnen we zien wat er aan de ogen. Ja. Maar dat is wat er aan de hand is. Hè? Voorspellingen binnen net uitkomen. Mensen zeggen wat er al hier in Grijns gebeurt en die denken van ja, dat gebeurt hier haast niks. Ja, en dat wordt inderdaad lutsen over de hele industrie. En ik denk dat ik vertegenwoordig een industrie die er alles aan doet om voorspellingen wolgewoord te doen. En om het wolgewoord te doen. Je hebt er eerst van dat die voorspellingen net goed uitkomen binnen. Of dat die onderzoeken net goed. Tuurlijk, maar ik denk dat iedereen weet dat het zijn voorspellingen. Prognoses en voorspellings. Der Maastreense post van wie namen zo jaren. Nou, we zitten hier tussen de zout en de gaswinning in. De zoutwinning loopt daar, de gaswinning loopt daar. We zijn hier 15 centimeter ongeveer zakken. En nou, eigenlijk, we hebben 15 rapporten zoals daar gewoon verzamelen. En wat meer rapporten, wat meer tegenstellingen erin zitten. Dus dat jouwt niet echt absoluut in vertrouwen. Richting Frinscher, daar zitten we op dik 30 centimeter. De voorspellingen in dat er 20 centimeter zakken wordt, dat is 30. Dus die rapporten die heb ik 0,0 waarde. En nogmaals, het klopt net. Een zuterige juni-november. In het dorpshuis de Bijenkoer in Wienaam zal Rijnse Post spreken en uitlezen wat er ontnoten van miston boppen wetterhelle het. En hoe we al je bedonderen worden door de mijnbouwindustrie. En de oerhiet die dat al je maar gewoon gewurreld heeft. En daar zou de daling volgens het rapport 17 centimeter zijn. En wij komen al boven de 30. Maar het is veel meer dan dat er toegezegd wordt. Het was mij nog niet voldoende. En toen heb ik het gebied Moddergat en het gebied Garijp. Garijp wordt al heel lang gewonnen. En in Moddergat zijn ze wat korter bezig. Alhoewel, de meeste mensen weten het niet. Daar zou 1 miljard gewonnen worden. Er wordt op dit moment 2,5 miljard uit de bodem gehaald. Dus ze gaan in Groningen minder doen. Ze doen het in Friesland wat meer. En je hoort de provincie niet. Post is nog van de generatie die ervan uitzogen is dat oorhouders winnen. En houdt en ik on als stoorroin. Hij is zondag in de dag en nacht mee aan de gang. En wordt voeren toch een nette stuitje en ruchtveerdigheidsgevoel. Draaien ben we aan de gang. Maar ja, toen zit er heel wat uit wat er nou uit zit. Ja. We hebben een keer eens fjouwerd, en nu hebben we een keer fjouwerd verbouwd. Dit ben ik ook, hè?
Wij toch hier prachtig te wennen en dan ontdekst dus dat er om die hinnen en maar in huis van alles gebeurt, waar je geen grip meer op hebt. Dan gist even door de groen. Als het just, wat gebeurt er maar in mijn huis? De ene score naar de oren. En het wing geen oude score in elk huis, het was een scorken. Maar de ene naar de oren kwam erbij. En ik de moeder van de loods, die komt naar voren. En ja, dan ben je eigenlijk een beetje in paniek. De kerken die ik scheer, ik denk, ja, nou, we zijn hier mee bezig en dit is onverantwoord. Je hebt hier alles uit de grond, maar je zwaar net dat het eigenlijk het niveau, de kwaliteit, dat behouden wordt. Daar doe je niks aan. Ik krijg gewoon geen gehoor. Eigenlijk wist ik wel eens even een beetje uitgeneest. En dat net alleenig. Op het dorp heeft gewoon mensen gewoon haar nocht van post. Troch al die negatieve publiciteit hield hij het maar weer. Wordt er geen huis meer verkocht. Ik kreeg brieven, ik kreeg dreigtelefoontjes. En die gingen vrij vier. Dat ik je net zeggen, maar ik benoem de mails die ik kreeg en de reacties die ik kreeg. Ik mocht hier altijd graag in het dorp wezen. Ik ben denk komen. Nou, ik kom er eigenlijk niet meer, want ze sturen mij erop om. Dus ik dan heb ik er eigenlijk geen nog meer om. Alles is heel onrechtvaardig. En dat is iets, dat kom je dus steeds weer in. Ik in dit verhaal, de achterloosheid waarmee je als burger behandelen worden. En er spelen een heel soort dingen op de achtergrond. Maar het rekt je tot in de ziel. Zij is het wel. We krijgen op een gegeven moment, wij worden besodemieteren. En dat is net alleen dat je dat vielen, maar dat is gewoon zo. Zowel in Greensloon als hier vielen mensen hebben besodemieteren. Terjuchte vindt mijnbouwingenieur Adriaan Houtenbos. Hij deed jarenlang onderzoek naar boeimdelgong van de NAM en publiceerde 2 maanden geleden het rapport Gesjoemel met bodembeweging. Hoe wat er al je misgeeft en waarom. Feitelijk kunnen we niet in de ondergrond kijken, maar achteraf kunnen we wel vaststellen dat de bodemdaling tot 6 maal zoveel kan uitpakken als er oorspronkelijk is voorspeld. En dat we dus niet op die voorspellingen kunnen bouwen. In feite zijn ze niet veel meer dan een slag in de lucht. Je neemt bewust een risico en je weet dat de negatieve gevolgen, als het negatief uitpakt, dat jij daar niet voor opdraait. Als het positief uitpakt, heb jij heel veel gas gewonnen. Hoe kun ik zo lang mogelijk, zoveel mogelijk gas uit die grond halen? Dat is doorgaans de insteek van het onderzoek van mijnbouwmaatschappijen. Maar daar moeten wij als maatschappij niet in stinken. Ik ben het gezicht van familie van een jongen op deze jongen. Ik vertel het verhaal en de mensen zullen de vragen door mij afvoeren. Maar het doel is om de keel uit de lof te halen, want er zit echt een zeel vol met mensen die het eigenlijk alleen maar zwaar hebben. Het doel is om te snappen wat de mensen beweegt en om te zien wat we dwang kennen om die zwaarigheid inderdaad een plak te hebben. Maar het zal net zo wezen dat je zegt van nou, ja, de angst is hier zo groot, wij houden maar op, wij beginnen er net aan. Maar ik denk dat ik uitlaat dat het voor u van belang is dat wij terug gaan met onze investeringen. En wij doen ook niks wat in de wet is. Wat moet hij zeggen om dwarsbelang, top en twel, jong, gelukkig te maken? Ja, we houden gewoon mee op. Wij zijn niet tegen de wet. Proberen we het zodanig te doen dat we rekening houden. En dat we zijn zeker hier niet om ervoor te zorgen dat er allerlei dingen die u niet wilt gaan gebeuren. U gaat zich ongetwijfeld in de rest van het verhaal gaat u zich beroepen op cijfers die door het TNO gecontroleerd zijn. Dat is een zinloze materie. TNO heeft een aantal maanden geleden zelf bekendgegeven dat er in Nederland en ook in de hele wereld geen betrouwbare methodes zijn om uit te rekenen hoeveel bodembetaling gaat bedragen. Dus met andere woorden, ook dat verhaal is lariekoek. Ja. Ik zeg Canadian go home. Gewoon, het lijkt me wel een goede kreet, Canadian go home. Ja. Als het risico zo klein was geweest, dan was iedere verzekeraar bereid om te zeggen van luister, zo'n heel plan hier, hier wonen 3.000, 4.000 mensen. We vragen van al die mensen
100 euro in de maand. En wij dekken mooi die schade. Maar dat willen die mensen niet, omdat die wel weten dat dat gewoon een heel glad ijsgebeuren is. Wat ik hier vooral niet wil uitstralen, dat wij dit allemaal niet horen. Doe er nou wat mee als je het hoort. Met alle respect. Maar dan zou ik het prettig vinden als ik de gelegenheid ervoor krijg. Dat wil ik er wel van gezegd hebben. Ja, dat had ik de vorige keer ook. Even uitstellen. Ja. En hopen dat wij het vergeten. We kunnen nog heel lang praten, maar ik heb langzaam het gevoel, laat maar. Want het geld gaat boven alles. Boven het welzijn van dit dorp, boven het welzijn van mensen die hier wonen. En dat is een onmacht. Ik ga niks vragen, nee. Maar dit hier kan je wel verwachten, ja. Het meeste ging allemaal over techniek en niet over de problemen van de bewoners. Dit soort avonden zijn alleen maar bedoeld om te manipuleren. Ik schrok er zuur van toen ze zeiden van we willen wel mooi werken aan nulmeting. Toen zeiden er heel snel achterom van ja, maar aan bepaalde gebouwen, dus net alles. Nou, toen dacht ik van dat hier ik sowieso net verwachten, want dat werden de vorige keer werden dat zo van tafel overweegd. En ook kwamen we er zelf mee. Ik vertrouw hem, ja, hoe moet je dat zeggen? Van, hij zei het heel slim. En hij wil het wel heel graag, maar ze bent net verplicht, dus waarom zullen ze het wel? Maar heeft in principe iedereen nodig, de gemeente, provincie en de bewoners? Iedereen heeft zijn eigen rol daarin. Maar politiek wordt, de gemeente is uiteindelijk de politiek. De politiek wordt beïnvloed door de bewoners. Het hangt allemaal mee samen. Maar het is net zo van, als de gemeente het net wil en het dorp wil het net, dat die hem dan net los kunnen. Iedereen heeft zijn rol. In dit specifieke geval is het iets wat door de overheid. Maar wij willen wel heel graag dat een gemeente achter u staat en maar eens mij denkt hoe we met hem omgaan kunnen. Ja, dat snap ik. Maar als de gemeente net achter hem staan gaat en de bevolking wil het eigenlijk. Uiteindelijk kom je in hele veel gesprekken, maar familie doet er alles om daar net te komen. Waarom nou wie naam? Rob Leen van Plaatselijk Belang viel beslist wat Reense post dwars zit, want dat zit ik hem dwars. Maar Dwarsbelang kiest er uiteindelijk voor om mooi te denken in gebiedsherstel en de klam te lezen op wat er nog wel doogt om het dorp. Kijk, we hebben ook een website, waarin we dus op een gegeven moment begin heel veel over de afvalovernee, over de zoutwinning werd gezet enzovoort. We hebben ook gezegd, dat gaan we opschonen. Want we moeten we moeten ook niet de boel verbloemen. Want feiten zijn feiten en dat er wordt zout gewonnen, dat weten we. En dat er ook best wel een daling zal plaatsvinden, ja, dat is denk ik onvermijdelijk. Geldt voor de gaswinning ook. En dat de afvaloven een negatief effect kan hebben, dat is ook duidelijk. Alleen, er zit dus nog zoveel mooie kanten aan het dorp. En die heel veel compenseren. Postie zei ik dat hij ook wel dreigbrieven kregen. Ben je daarvan op gehecht? Ja, dat heb ik gehoord. Ja. Dat vind ik wel erg jammer. En dat vind ik ook echt heel erg zonde dat het gebeurt. Want Rinse is op zichzelf, ook als je kijkt naar het verleden van Rinse, best een belangrijk figuur geweest in het dorpsbelang en in het sociale leven van Wijnaldum. En het is gewoon jammer dat zoiets als dit dan op een gegeven moment toch een bepaalde tweedeling lijkt te veroorzaken. Dat heb je ook met afvalovernee, hetzelfde verhaal. En kijk, afvalovernee krijgt nu achteraf op sommige punten ook het gelijk, die ze toen de tijd ook al hadden waarschijnlijk. Alleen ja, verschil tussen gelijk hebben en gelijk krijgen zijn twee verschillende dingen. Ja. Maar daar speelt de overheid op in. Die weet dat een 3 jaar ongeveer dan een streetlust bij de mensen dat stopt. En dan jek je zich uit. Ze eerst wel mooi winnen, dan op een gegeven moment dan wordt het te lang en het wordt dan niks. De overheid wint toch, het kan niet deel worden. En dat soort praat krijgt dan. Nou, ik weet wel dat het minder net wordt. Het kost alleen enorm veel energie, dat wel. Ik denk net dat wij echt gelijk krijgen zullen, want dan krijgen ze enorme claims en dat zal net gebeuren. Maar dat het erkend wordt en dat de skeer die er is, dat die repareerd wordt, steeds maar op allerhande gebied, dat zou best nog wel eens kunnen. Maar hoe je het ik besjuggen, we binnen voorlopig nog wel even afhankelijk van zout en gas. En dat zal ergens uit de groen komen matten.
Je kunt inderdaad zeggen dat leveringszekerheid een belangrijke zaak is. En dat we voornamelijk allemaal onze huizen moeten kunnen opwarmen. Daar ben ik het helemaal mee eens. Maar als je inderdaad er warmpjes bij wil zitten, dan geef je dat nog helemaal niet het recht om de kolen bij de buurman te stelen. Daar moet je gewoon voor betalen. En als dit de consequenties zijn dat je schade hebt, dan is dat een operationele kostenpost die je gewoon moet voldoen. Je kunt niet zeggen van oké, dan moeten die arme drommels in Friesland of zoiets of in Groningen maar betalen. Nee, daar is een prijs voor en daar zit een risico aan vast. En die risico, daar moet je een premie voor betalen. En dat mag je niet halen gewoon bij de jongens. Je mag niet stelen. En dan nou een mooi verhaal over wat het wijnen op een put maar meesken docht. Mooi, dat weet je wel. Jon de Haan is van het type waakzame burger. Struint een soort op de haven van Haazom en het weer eens wat zoen en mooi maken wat hij net vertrouwt. Voer voor een flinke portie complotdenken. Zullen we Haazom van de andere kant? Hier maar die ergens zitten. Daar. Nou, daar rennen we heen, hè? Gelukkig dat we trainen worden. Ja, we hebben er trainen. Nou, ze kwamen hier in. Ja. En toen sla je een beetje rotzooi. Hier. Nou, hij dit erbij. Dit valt ik helemaal niet op. Nee, ik wist hier helemaal. Nou, ja. Dan nou, dan zit hij hieronder. En dat is kostje wat die metingen doet. Ja, ik zit hier de koffie drinken. Dat is mooi te zichten bij de haven. En zo kwam die mooi hier. Nou, zei ja, genieten. Praatje en babbeltje. Zo doen we jou hier. Nou, ik ben hier aan het werk. Toen ben we hierheen rond. Toen zei hè? Ja, zei hij, net hier valt dat op. Nee. En die neemt de trillingen op en bewegingen en al die toestanden, weet ik veel. Hij zei, toen had er mijn boekje aan liggen, die greest in. Nou, dat is die gasboring, weet ik het al. Ja. Daar ben ik vol meer van die dingen als hier. Ja. Want hier zit ik maar die zaadboringen en toestanden. Hij had Friesland, Drenthe en Grens. En de horen die hebben dat weer. Ja. En dan zag je elke Syrië. Oh, hoe vaak doe ik dat dan in die? Nou, 2 keer, 3 keer in die. Oh, dus hij draaide daar een blauw tretje en een groen tretje. En hij had zijn laptop en die neemt dan alles op. Dan laat een boekje bij, dan zet er een datum daarbij. Dat hij hier west is. Dat hij hier west is en dan had hij alles weer. Zat hier nou uit. Ik kom er net over. Een lietse inspectie leert dat het hier net om een geheime trilmeting van het zoutfabriek gaat of wat oors, maar om een spulsje. Maar het jouwt wel aan hoe scherp en erg tinkend de mensen hier binnen. En achter elke beam een beer verwacht je. Komt ik mooi door het gedonder maar die afval over hier. We worden wel achterdochtig. Je ziet je oor wat achter. En dat is misschien niet goed. Maar zolang het de oerhiet zichzelf stilhoudt, word je steeds wantrouwiger. Dus het werkt een stukje wantrouwen in de hoorn, zodat ze op dit moment mooi je zoon geren. En dat is op orenplakken net oors. Ek in Toppenhuizen 12 keer is het vertrouwen 4 te zieken. En dat geeft ook de grote onzekerheid. Kijk, 2 centimeter bodemdaling ligt niemand wakker van, want de natuurlijke bodemdaling hier in deze regio is al meer dan 2 centimeter per 10 jaar. Dus daar ligt niemand wakker van. Alleen die onzekerheid en die overspoeling, dat die berekeningsmethodes en ook de toegave van TNO, dat men het niet kan berekenen, ja, dat maakt het een heel vaag verhaal. En daar lopen we iedere keer tegenaan en dan zegt de brave burger zoals ik, niet doen, ophouden met die zooi, eerst maar een zekerheid bieden. Als je het niet zeker weet, niet doen. En die bezorgdheid is er dat je kunt uitrekenen, centimeter, 2 maximaal. Wat nou als het in de praktijk afwijkt? Ja, als het in de praktijk, dat is waar we de metingen voor hebben. En als het in de praktijk, dan stoppen we. Ja. Weer zo. Meneer ingenieur Houtenbos, maar daar juist 10 vraagtekens bij zetten. We denken dat als we nu gas gaan winnen, dat we onmiddellijk een reactie krijgen. En feitelijk merken we dat de hoeveelheid bodemdaling per kubieke meter geproduceerd gas
in het begin 0 is. Dus je begint te winnen en je krijgt de indruk dat het allemaal heel erg meevalt. Je wordt overmoedig, je gaat flink trekken aan dat gas en dan na verloop van tijd, dat kan ergens tussen de 1 en de 10 jaar, gaat het plotseling heel erg versnellen. En dan hebben we de pop aan het dansen, dan zijn we te laat. Dan blijkt dat we met de hand aan de kraan de gevolgen niet meer in toom kunnen houden. En dan zien we dat soort zaken zoals in Franeker, waar er 6 maal zoveel bodemdaling optrad dan er oorspronkelijk voorspeld was. Of in Groningen, waar de aardbevingen veel sterker plaatsvonden dan oorspronkelijk voorspeld. En ja, die gevolgen kun je dan niet meer terugharken. Wat verwijt u eigenlijk de gemeente en provincie en Rijk? Dat ze veel te weinig zijn opgekomen voor de belangen van de bewoners. En dat ze veel te veel ruimte hebben gelaten voor de gasindustrie en de zoutindustrie om met rooskleurige voorspellingen de vergunningen binnen te halen. En dat zou men wel moeten doen. Men zit er voor de gemeenschap, niet voor die mijnbouwmaatschappijen. Als het eerst juist, je wordt eigenlijk de gebiedscommissie, daar zit 48 miljoen in, er wordt alles hersteld op het gebied Boeten. De burgers krijgen niks. Het Rijk profiteert, de zoutwinners profiteren, de gaswinners profiteren. Iedereen profiteert van dat ze hier dit gebied naar onderen halen. Alle kosten die worden gedekt door diezelfde groep. En het enige wat ze achterlaten, dat is een verpaupering van de wenningen. Dat was in Duitsland ook. Daar ben ik in Duitsland geweest, met een delegatie. En daar hebben ze gezegd van nou, de burgers zitten centraal, want die vragen er net om dat er delfstad gewonnen wordt in ons gebied. Dus we moeten consequent wezen, we zorgen dat het gebied op niveau blijft. En daar willen we heen, dat het gebied, ze mogen prima het zout winnen, maar ze moeten de consequentie dragen van wij veroorzaken skeren. Als ik die een auto rijd, mag ik hem ook verdoorzien. Zij is de regel bij de wet. Deze wet zien ze, ik zou regeling maken, die skeren veroorzaakt, maar betalen. Vorige week hebben we een gesprek gehad met economische zaken en familie. En nou, daar heb ik een stukje vragen heb ik naar ze thuis gestuurd, dan konden ze zich op voorbereiden. Nou, daar heb ik antwoorden op gekregen. Nou, daar heb ik de verwachte antwoorden eigenlijk op gekregen en net de gehoopte. En dat is voor verwachten, wordt jammer. Er is altijd nog een lietse kans om het in te houden, want we hebben nog net alle paden hebben nog net hand. Dus de bloed een lietse kans, al is die kans verrekte liets. We beginnen net, we laten de neus er net zakken. Absoluut niet.